We hebben prima prestaties geleverd. We hebben een beetje moeite gehad met de organisatie, met het tijdschema. En soms was het heel vroeg wakker worden en dan moesten we heel lang wachten tot we liepen. Dus daarom waren de prestaties soms niet zoals we hadden verwacht of hadden gehoopt. Maar het is een goede ervaring en het betekent voor ons in ieder geval meer goede prestaties in de toekomst. Ik heb 110 meter horde gelopen. Ik ben in de finale 60 geworden. Ik werd vroeg in de ochtend wakker omdat ik dacht dat ik heats moest lopen. Die waren helaas op het laatste moment gecanceld toen we pas bij het stadion aankwamen. Dus de benen waren al wat moe in de finale. Ik had helaas gehoopt op een wat hardere tijd, maar door de omstandigheden zat er niet meer in. Maar de 6e plaats is uiteindelijk waar ik ben geëindigd en zeker iets om trots en tevreden mee te zijn. Ik denk dat het hele team ervan heeft geleerd, ik ook, en dat we in de toekomst zeker nog meer goede prestaties gaan leveren als team en nog meer van ons gaan laten horen als team Bonaire. Ja, sowieso bedankt aan alle sponsors en ik denk namens het team bedankt aan alle support, iedereen die heeft gekeken, dat we allemaal weten dat jullie er voor ons zijn geweest en zeker op naar meer.